Monimoto GPS tracker is vernieuwd. Deze Monimoto 7 heeft een nieuwe frequentie, nieuwe behuizing, nieuwe batterijen. Inbouwen is nog steeds zo eenvoudig dat je het eigenlijk niet eens echt inbouwen mag noemen. En ja, we gaan hem even uitpakken. Mijn Monimoto 7 die was 2 keer verpakt. Eerst hebben we een blanke omdoos om dan vervolgens dan een soort van de echte doos te vinden. Fraaie verpakking trouwens, voor wat het waard is om dat te vermelden. Maar hoe dan ook, aan de achterkant treffen we al meteen het een en ander aan specificaties van het product. Daar ga ik later ook meer over vertellen. En aan de zijkant zien we nog meer specs, waaronder dat de app dus zowel Apple als Android ondersteunt. Je moet hem koppelen met een app. Wanneer we dan deze fraaie verpakking daadwerkelijk gaan openmaken, dan vinden we aan de binnenkant natuurlijk de Monimoto 7 GPS tracker, tie wraps om hem vast te zetten, key fob om te weten wanneer je in de buurt bent en een quick start guide. Laten we het eens over de GPS tracker hebben. De GPS tracker is een klein compact apparaatje wat je in je motor stopt of idealiter first stopt. Je kunt de GPS tracker bijvoorbeeld gewoon heel eenvoudig onder je zadel plaatsen. Je hoeft verder niks aan te sluiten op accu's of dergelijke. 2 AA batterijen zorgen ervoor dat gedurende 2 jaar het apparaatje zal blijven werken. Die AA batterijen die zijn super makkelijk, heel toegankelijk, want elke gemiddelde keukenlading heeft natuurlijk een paar liggen. Keerzijde is wel dat wanneer de verkeerde in dat GPS trackertje vindt, is de GPS tracker ook heel makkelijk om klaar te maken. Dus zorg er idealiter voor dat je hem ergens verstopt op de motor middels de meegeleverde tie wraps. Voor veel motoren zal dat ergens in het subframe zijn, waar vaak wel ergens een zijkap redelijk eenvoudig met een paar bouten weg te halen valt, waarbij je dan vervolgens middels de meegeleverde tie wraps de tracker aan het frame kan bevestigen. De tracker heeft een ingebouwde simkaart die middels een LTE-M 4G frequentie verbinding maakt. Mede dankzij deze 4G frequentie is de Monimoto 7 op veel plekken op deze aardbol te gebruiken, daarbij de oude Monimoto op zijn 2G frequentie bijvoorbeeld in heel Amerika niet meer te gebruiken valt. Die 4G-verbinding is niet alleen op meer plekken op deze aardbol dus beschikbaar, ook zorgt hij voor hogere snelheden en ook in principe een sterker signaal. Dus niet iets wat ik kan controleren, maar de motor die staat in een ondergrondse garage en volgens de app heb ik gewoon bijna vol bereik. Daarnaast heeft de tracker ook een Bluetooth verbinding. Op die manier kun je je telefoon dus koppelen aan de tracker en allerlei instellingen aanpassen, waaronder bijvoorbeeld de gevoeligheid, hoe vaak de tracker even pingt, zodat hij laat weten aan jou dat hij nog actief is, dat soort dingen. Wat de key fob betreft is er niet zo heel veel over te vermelden, behalve dat het een sleutelhanger is die gewoon aan je sleutelbos hangt. Wanneer je dus op je motor weggaat en de tracker dus beweging waarneemt, neemt hij ook de key fob waar en weet hij dus dat er geen reden is tot paniek. Deze wordt aangedreven door een CR2450 batterij, een muntbatterij. Die is natuurlijk iets minder gebruikelijk dan een AA-batterij. Dus zorg er zeker voor dat je die in huis hebt met de tijd dat deze naar verwachting een jaar leeg zal zijn, dat je deze in huis hebt. De werking is dus vrij eenvoudig. Wanneer de tracker beweging detecteert en de key fob ook, is er niks aan de hand. Wanneer de tracker beweging detecteert en de key fob dus niet, is het moment dat die alarm gaat slaan door middel van jouw bellen op je telefoon. En vanaf dat punt zal je via de app dus de locatie van je motor kunnen volgen. Om te gebruik te maken van die Monimoto dienst krijg je de eerste 2 maanden gratis. Daarna betaal je $50 voor een jaar. En voor de rest, ik ben blij dat ik die tracker erin heb zitten. Kijk, het doet natuurlijk niet per se iets voor preventie, want het is geen alarm of zo. Maar weet je, wanneer die dus meegenomen wordt en ze halen die ketting, schijf er op slot en dat anker eraf, dan is de pakkans natuurlijk substantieel groter dan wanneer je niet zo'n tracker zou hebben. Los van dat je gewoon een extra bevestiging hebt, ook al zie je hem niet van hé, hij staat er nog. En ik ben altijd, ja, en ik denk veel motorrijders met mij, kan soms wel eens een beetje benauwd zijn. Zeker als ik ergens ben, van hé, staat hij er nog? Ook al staat hij op slot, want ja, je weet het nooit. Maar goed, voor de rest, links waar je een Monimoto kan kopen, daar heb ik in de links in de omschrijving geplaatst, zodat je dat kan vinden. En voor de rest wil ik je bedanken voor het kijken.